Waar is de zangeres zonder naam? Ja, wij zijn zangeres zonder naam, de koningin van het levenslied. Dus ja, iedereen kent haar, liek het mee. Ja, maar de jeugd net mis staat, denk ik. Nee, ik denk de jeugd, ja, nou ja, ik denk Mexico. Mexico, Mexico. Ik blijf er altijd wonen. Hoe dan? Hoe dan de zangeres zonder naam? Ja, een heel apart verhaal, maar vroeger was ik een jong jongetje en dan keek mijn mem altijd naar de volle toeren. En nou ja, televisieprogramma's, en daar ziet ze natuurlijk altijd, heel vaak ziet ze daarin. En ja, nou ja, je keep je een singeltje op de rommelmarkt, je keep je een singeltje of een LP en ja, dan komt je verzameling en ja, nou heb ik dit. Ja. Dus echt mega. Ja, er zijn singeltjes, maar dat is complete jurken van haar. Ja, al via Marktplaats, via Facebook vrienden, ja, zo kom je eraan. Dus ja, hobby is een beetje de hardon. Ja, want hoe komt het dat het zo vier gaat? Ja, weet ik eigenlijk net. Ja, goede vraag. Ik vond de muziek altijd leuk, vond het meest leuk. Het is gewoon, ja, het is een hele leuke vrouw, voel ik het altijd. En ja. Maar hij is net iets kent, of wel? Nee, ik ben 24. Toen is ze overleden en nee, ik heb haar nooit gekend. Nooit. Nee. Dat is Nooit in het echt zoen? Nee, aan de ene kant heel jammer, maar ja, het is haar. Dus ik heb nog wel contact met familie van haar. Die steunen dit helemaal. Dus die vinden dit zo mooi. Ik heb dat ik wel speelwijs, zoals dat schilderij wat je erachter hangt. Dat Hector van Karien en die. Het was aan de Costa del Sol, tingelingeling. Daar sloeg mijn hartje op hol, tingelingeling. Hij sprak me van. Ik zei elke dag, 's morgens ook werken we, ga ik liek naar Marktplaats. Dus dan liek zien dat er überhaupt wat opstiert. Nou ja, en dan jongens, check even weer op Marktplaats. Ja, dat gaat eigenlijk de hele dag een beetje wel terug. En hoe vier is daarin? Best wel 4. Ja. Nou, eigenlijk wat ik keep ken, dat keep ik. En wat is dat dan? Kun je dat uitlezen? Dan Ja, dat weet ik net. Ik moet dan, ja, ik weet het net. Ik moet het Ja, heel vreemd. Ik moet het gewoon Dan denk ik, ja, nou, dan stiert ze op. Al is het maar een foto, al is het maar een verhaaltje. Ik moet het gewoon Dan denk ik, met bij de verzameling en ja. Mando mandoline in Nicosia. Mando mandoline voor Marie. Ja, deze bak zit helemaal vol, dus veel hè. Dat is echt, ja, nou, alles mooi. Ja, ik vind eigenlijk wel alles mooi, maar ja, wat is het mooiste nummer? Ja, dat weet ik zo net eigenlijk. Nee, En de site kreeg al van Mexico is wel een van haar bekendste nummers. ja, en dat vind ik zelf net haar mooiste nummer, maar ja, Mexico en ja, het was aan de kost. En ja, Mandoline, Nicosia, zulke nummers, ja, die ben al de bekend. Maar ja, toen Maar ze het meer maken. ja, volle meer, er zitten bijna 800 nummers. Ja. Ja. Moeder, hoe kan ik je danken? Hoe komt dat bij jurken dan? Want dat is natuurlijk wel vrij persoonlijk. Ja, ik ben met 1 jurk begonnen en ik heb er nu inmiddels 15. Dus ja, ik weet net wat het is. Ja, en alles is bijna alles zelf maken. De jurken het ze al zelf maken, dus ja, het is gewoon uniek. En wat vies de mooiste? Dat is heel moeilijk, maar ik denk toch de reren. Van komt de liefde in gevaar, die daar zit. Ja, dat vind ik wel een van de mooiste jurken. Een knalrere jurk, die springt er echt uit. Ja, vind ik een mooie jurk. Wereld zonder liefde kan geen mens gelukkig zijn. Maar wat giet er nou toch die hinna's is van juist? Wat is het zo mooi aan dan? Ja, dit is het levenslied. Dit is gewoon het Nederlandse lied. Ja, maar wat doet er met die? Ja, je wordt er emotioneel van. Dit vind ik echt prachtig. Ja? Ja, dit vind ik echt geweldig mooi. Ja, zes jong doe dagelijkse ding. Dat is echt, ja. Ja, en dat griet jongen. Ja. Ja. Ja, klopt. Ja. Komt de liefde in gevaar, blijf behouden van elkaar. Vindt die vrouw dit ik mooi? Nee. Totaal net. Nee, die hoort net van de zangeres zonder naam. Ik vind haar liedjes wel leuk, sommigen, maar nee, het is net haar ding. Nee, dit is mijn liefhebber en als hij een keer bloedt, vindt ze het goed. Dus als hij er net een hekel aan of zo, maar nee, doe maar. Moeder ziet vanuit de hemel. Ja, het mooiste weer van het museum. Ik heb net het eeuwige leven en ja, het zou schande wezen dat al je vertrekt. Dat is echt zonde. Dat zou echt mega zonde wezen. Ja, dat idee heeft wel. Ja, dat zou het mooiste wezen. Dit heeft mij natuurlijk nooit verloren gaan. Nee. Vind ik. Dit is gewoon, dit is uniek. Als ze mij net vergeten worden, dat is één ding wat 100% zeker is. De grootste koningin van het Nederlandse lied, ja.
Ken gewoon net. Dan zien wij